Hi, leuk dat je weer kijkt. Vandaag wil ik het met je hebben over het universum en ontkennende woorden. Woorden als niet kent het universum niet. En wanneer jij dolgraag iets wil bereiken en bijvoorbeeld affirmaties ergens voor uitspreekt, gebruik dan geen ontkennende woorden. Het gebruik daarvan zal er namelijk voor zorgen dat je juist meer aantrekt van hetgeen dat je niet wil hebben. Ik heb je eerder ook al uitgelegd in een blog op mijn website lindebisschop.nl dat jouw gedachten jouw realiteit creëren. Van alle gedachten die wij als mens hebben is ongeveer 80% negatief. En 95% van de gedachten die we hebben, die keert elke dag weer terug. 80% negatief is best wel veel. En deze gedachten dienen ons niet omdat ze meer creëren van hetgeen dat we eigenlijk niet willen hebben. Het is dus belangrijk om voor jezelf te kijken, welke negatieve gedachten heb ik en hoe kan ik die ombuigen naar iets positiefs. In principe is dat niet heel erg lastig. En ik ga je daarvoor hier ook een oefening geven in deze video, zodat jij heel makkelijk de omschakeling kan maken van denken van een negatieve mindset naar een positieve mindset. Wat er gebeurt als je denkt vanuit een positieve mindset, is dat je nieuwe verbindingen aanlegt in je hersenen. Je zorgt ervoor dat je eigenlijk een nieuw referentiekader creëert, waarvanuit jij jouw leven kan manifesteren. Door dat te doen, zul je dingen zoals bijvoorbeeld een nieuwe taal leren, een nieuwe hobby of nieuwe werkzaamheden wel gaan doen. Omdat je niet meer denkt, ik kan het niet, ik ben het niet waard, ik ben er slecht in. In het verleden lukt het me ook niet naar, hey, wat gaaf, laat ik dat een keer proberen. Ik weet zeker dat ik er goed in ben. En door die verbinding, je hoort al in mijn intonatie en in mijn woordgebruik wat het verschil is, zul je echt merken dat je veel meer gaat creëren van hetgeen wat jij juist wel wil hebben. Het universum moet je eigenlijk gewoon zien als iets positiefs. Iets krachtigs wat zich niet inlaat met negativiteit. En dus ook niet wanneer je ontkennende woorden gebruikt die een negatieve bijklank hebben. Deze woorden worden gewoon genegeerd door het universum. Er wordt een streep doorheen gezet en je gaat juist aantrekken van hetgeen wat je niet wil hebben. Als jij bijvoorbeeld zegt, ik wil nooit meer van mijn fiets vallen met mijn kind achterop, wordt er en van nooit doorgestreept en zul je dus aantrekken dat je ooit van je fiets gaat vallen met je kind achterop. En dat is waarschijnlijk niet waar je op zit te wachten. Om deze reden kun je de ontkennende woorden dus beter links laten liggen wanneer je je gedachten het universum instuurt. Een aantal woorden die ontkennend zijn, zijn woorden waar je ook een en voor kunt zetten. Dus iets, ooit, iemand, ergens, daar kun je niet, nooit, niemand en nergens van maken. Dus dan heb je een ontkenning. Ik wil nooit meer dat dit gebeurt. Ik wil dat niemand mij nog zo behandelt. Dan heb je gewoon een ontkenning en het universum buigt dat om in iets waar je eigenlijk niet op zit te wachten. Dus die maakt er zelf een positieve gedachte van. Je kan bijvoorbeeld, als je jezelf betrapt op de gedachte van, shit, ik moet nog 6 uur werken vandaag voor ik eindelijk klaar ben. Weet je, dat is geen positieve gedachte. Die kun je voor jezelf heel makkelijk om gaan buigen door te zeggen, hey, nog 6 uur en dan kan ik eindelijk gaan doen wat ik leuk vind. Je hebt evengoed nog je 6 uur waarin je moet werken, maar je mindset en je instelling is helemaal anders, waardoor ten eerste de tijd sneller gaat en ten tweede het gewoon veel minder erg wordt om die werkdag vol te houden. Dus als je iets wil creëren, zorg er dan voor dat het altijd positief is. En wees je er ook van bewust hoe je denkt en op welke manier je dat het universum instuurt. Want je krijgt gewoon meer van hetgeen waar je om vraagt. Even kijken of ik nog wat voorbeelden heb. Ja, een goede affirmatie bijvoorbeeld is, ik zie er goed uit, ik ben uniek, ik ben bijzonder. Of ik mag er zijn, ik ben wie ik ben en ik ben er blij mee. In mijn leven heb ik alles wat ik wil. Ik waardeer mijzelf, ik ben een tevreden mens, ik ben trots op wie ik ben. Zulke soort dingen helpen jou verder met het bereiken van hetgeen wat jij wilt hebben. Maar een affirmatie alleen is niet voldoende, want een negatieve gedachte zegt zoveel meer dan alleen een positieve affirmatie. Dus het is heel belangrijk dat je aan alle twee de dingen tegelijkertijd gaat werken. Zodat jij die negatieve verbindingen in je hoofd kan omzetten naar iets positiefs. En juist datgene gaat aantrekken wat je in je onderbewustzijn ook al wenst en al wilt. Want jouw onderbewuste brein is gewoon zoveel sterker dan jouw bewuste brein. Dus bewust wat jij denkt en wat jij doet. Dus probeer daar echt mee aan de slag te gaan. En ga ook echt voor jezelf die dingen ombuigen. Maak er gewoon een sport van. Dat als je denkt van, oh, ik ben nu negatief. Tik jezelf op de vingers en buig het om. En je zult zien
dat het vanzelf gaat. Na een bepaalde periode denk je er helemaal niet meer over na en gaat dat echt vanzelf. Dus ga ermee aan de slag. Ik ben benieuwd hoe het schip gaat. Laat het hieronder weten. En als je meer info wil, kijk op mijn website lindabisch.nl. En ik help je er graag mee verder.